Zie haar lopen door het leven, kijk haar spelen in de wind. Het optreden van de dijk is om het eindtas stilhouden. Wat we wat kost wilden voorkomen, is dat je hier een band neerzet, dat er plotseling allerlei mensen speciaal voor die band komen, dat het gewoon door ons niet behapbaar is. We hebben gezegd, ja, eigenlijk is deze band zo geliefd op de Schelling, het is gewoon een cadeautje aan de eilanders. Kan niet beter, gewoon zon schijnt, heerlijke dag, de laatste dag van Oerol en dan met de dijk als afsluiting nou. Helemaal top. De laatste dag hier het theaterfestival prachtig waar, maar dat wie de rest van de week wel even oors. Het was echt verschrikkelijk. Het was regenachtig, ja, dat is niet zo moeilijk. Dus niet te vergelijken met vandaag en voorgaande jaren. Er was helemaal niks aan. Nou, dat maakt natuurlijk alles uit. Ja, maar gisteren was het wel een beetje slecht weer. Verpest dat de sfeer? Ja, een beetje wel. En net alleen voor de beziekers wie het waar van invloed. Nou, het was best pittig, ja. Ik heb zelf ook opgetreden. 9 keer en ja, het was best wel even... we hadden natuurlijk niet alle dagen zon, dus we stonden ook in de regen af en toe en in de wind. Dus het was wel zwaar. Ja. Vlak voor het festival was bekend dat Oerol 4 ton subsidie in het IR kwijtrekt. Daarom werd er een Mars der Beschaving georganiseerd. Ook binnen er meer dan 2000 kaarten en brieven met persoonlijke oproepen naar Den Haag stuurt. Maar of dat wat opsmiet? Je weet zeker dat niks doen niet helpt. Ja, ik geloof dat er nog best wel wat VVD'ers en CDA'ers met gezond verstand zijn die denken... Hey, dit klopt economisch niet, dit klopt artistiek niet. Dus ik denk dat daar wel vragen over gesteld gaan worden, ja. Wij gaan er voorlopig vanuit dat het allemaal gewoon doorgaat en dat het goed gaat. En dat we uiteindelijk ook wel weer de waardering krijgen die we nodig hebben.